Dit stuk is eigenlijk een spelletje. Begin eerst met het spelen van de melodie, zodat je de melodie goed in je hoofd krijgt. Enzovoorts. Als je het zo speelt, is het best een makkelijke melodie. Maar nu gaan we het spelelement toevoegen. Als je naar het tweede blad kijkt, dan zie je dat elke noot een andere kleur heeft. In totaal zijn er 4 kleuren. Je ziet soms blauwe noten, je ziet groene noten met een kruisje als nootkop, je ziet rode noten met een diamantje als nootkop en je ziet zwarte noten. Dat is de gewone nootkop, maar dan met een streepje er doorheen. Als je alleen bent, kies dan voor elke kleur een techniek. Bijvoorbeeld de blauwe noten speel je pizzicato. De groene noten speel je kieklik. De rode noten speel je flattertang. En de zwarte noten wind sounds. Je kunt natuurlijk ook andere technieken kiezen, dat is natuurlijk ook goed. Dus als je het stuk dan op die manier alleen gaat spelen, dan klinkt het als volgt. Maar doe dat heel langzaam in het begin. Enzovoorts. Het is natuurlijk ook leuk dat als je met z'n vieren bent, om ieder een kleur te kiezen. Elke speler kiest dan dus een kleur en een techniek en dan probeer je ervoor te zorgen dat de melodie uiteindelijk heel vloeiend achter elkaar klinkt. Je kunt natuurlijk ook dat eerst doen met de traditionele manier van spelen, dus nog even zonder de technieken. Dan is het eigenlijk al een behoorlijke uitdaging. En als je dat voor elkaar hebt, dan voeg je de technieken toe. Heel veel plezier!